Deze nieuwe bezuiniging komt boppen op de 2 ton die in 2009 als krost is. De totale begrutting is 2,5 miljoen euro. De Frieske Academie doet onderzoek naar het Friesk als het gaat om taal, cultuur en skiertnis. We beginnen naar een situatie dat ik aans nog 14 onderzoekers hier hakken. Ik begon hier in 2006 met 19. En we weten dan haast op een tijd net genoeg massa en body meer om serieuze wetenschappelijke prestaties leveren te kunnen. Ook de bijzondere leerscholen in Leiden en Amsterdam komen vaak te staan. En het is maar de vraag of het tijdschrift De Mannen dan nog wel uitgebracht worden kan. Kwartlien binnen er nog miljoenen beschikbaar komen voor de verbouwing van de Frieske Academie. Soest een visioen haken dat we aan zijn prachtig nieuw gebouw hebben en dat hier nog maar de helft van de mensen werken kan die we er nou hebben. Dus dat is wel, ik hoop dat het net die kant opkeert. Op 26 oktober zullen de steden praten over de extra bezuinigings op de Frieske Academie.